heel veel mensen hebben de afgelopen periode tegen de mensen gezegd: ik wens je de beste wensen toe. Ik wens je een gelukkig nieuwjaar toe. Ik wens je een gezegend nieuwjaar toe. Ik wens je een voorspoedig nieuwjaar toe. Eigenlijk hebben we allemaal tegen elkaar gezegd van: wat we je toewensen is dat 2017 een beter jaar wordt dan 2016. Dat is wat we tegen iedereen gezegd hebben die we lief hebben en waar we van houden. En weet je, sommigen van ons, die hebben waarschijnlijk goede voornemens gemaakt. En gedacht van: ja, 2017 gaat een beter jaar worden. Ik maak goede voornemens. En sommigen hebben tegen elkaar gezegd van: weet je wat, 2017, dat gaat mijn jaar worden. Mijn jaar van verandering, mijn jaar van verbetering. En weet je, dan wil ik dit tegen je zeggen. God die stemt met je in. Want in Jesaja 61 zegt God namelijk dit. Hij zegt: de geest het Heere, Heere, zegt God niet over zichzelf, maar zegt Jesaja: de geest het Heere, Heere is op mij. Om hem goed nieuws te brengen. Wij zijn brengers van goed nieuws. En dan zegt hij dit. Want wat ik ga brengen is dat dit het jaar is van Gods gunst. Ik ben gezalfd met om te zeggen: dit is het jaar van Gods gunst. Dit is het jaar waar je opstaat uit je as. Dit is het jaar waar je de kroon gaat dragen van overwinning. Dit is het jaar waar je gekleed gaat zijn in blijdschap. En dan denk je bij jezelf, een slimmerik die denkt van: oh, maar wacht even, dat staat dus al 2400 jaar in de Bijbel. Dus waarom zou dat dan nu toevallig gelden voor 2017? Wij gaan van heerlijkheid naar heerlijkheid. Wij gaan van glorie naar glorie. Weet je, en hoe maak je van 2017 een intens gelukkiger jaar? Hoe maak je van 2017 een veel beter jaar? Hoe ga je ervoor zorgen dat 2017 overal bovenuit stijgt? Hoe wordt 2017 een jaar waar je goddelijk gelukkig gaat leven? Daar gaan we het over hebben. In een nieuwe serie. 5 weken lang. Met een kleine onderbreking van Dr. Roby en van Paul Scanlon. En daarom begin ik de serie die gaat over vrede. Die gaat over vrede. En als je een beetje geïnformeerd bent in de Bijbel, dan weet je dat het koninkrijk van God bestaat uit 3 dingen. Het staat uit gerechtigheid, daar hebben we het al heel veel over gehad. Maar het tweede blok waar het uit bestaat is vrede en is blijdschap. Dus ik wil het met jullie hebben over vrede. Nou, nu hebben we, en hoe ben ik op vrede gekomen? Nu hebben we in het afgelopen jaar, 2016, ik moet altijd even wennen in deze tijd. 2016 hebben we een hele serie gedaan over het kaartje breng. Het brengen van mensen. Maar wat er steeds naar binnen kwam, als je mensen gaat brengen, dan ga je eerst, zoals je een meisje ophaalt, ga je eerst naar het huis van die persoon toe. Ja, en je gaat ze halen en vervolgens breng je ze in het huis. Om wat meer goed nieuws te brengen, het vierde kwartaal van 2016 is een van onze beste kwartalen geweest als het gaat om mensen die in ons huis zijn geweest. Dus dat betekent, als we kijken, dat jullie massaal mensen hebben gebracht. Maar een van de dingen die Jezus ons leert is, als we dan naar een huis gaan van iemand die we willen brengen, en we stappen naar binnen en we stappen over de drempel, wat is het eerste woord dat je brengt? Het eerste woord dat je brengt is vrede. Vrede, zei uw lieden. Dus als wij de brengers moeten zijn van vrede, dan moeten we voor onszelf weten, wat is dan vrede? En dan moeten we zelf die vrede maximaal ervaren, want wat je niet ervaart, kun je ook moeilijk bij andere mensen brengen. En dus als wij vrede willen brengen, moeten we weten wat vrede is. En dat is een van de redenen waarom ik deze serie over vrede begin. En die kaartjes breng ik op jullie stoelen laten leggen vandaag, op alle locaties. Want misschien is het een klein beetje ondergesneeuwd bij je en denk je van: oh, ik had het vorig jaar. Maar neem dat kaartje opnieuw mee naar huis. Schrijf de namen erop van de mensen van wie jij graag zou willen zien dat ze in 2017 aangeraakt gaan worden. Weet je, ik heb dit kaartje op mijn bureau liggen en er staan namen op. En iedere keer als ik achter mijn bureau zit en ik ben bezig met mijn preek of met wat, en ik zie dat kaartje liggen, dan leg ik mijn hand erop. En dan bid ik voor deze mensen. En weet je, ik had één iemand die op het kaartje staat, die is geweest bij onze openingsdienst. Weet je, iemand die nooit in de kerk komt, die wil graag een vervolgafspraak maken. Hij zegt: weet je, ik heb iets geproefd, ik wil graag weten hoe het zit. Dit is wel heel bijzonder. En ik had nog iemand anders op mijn kaartje staan, die ik eigenlijk niet zo heel veel zie. Dat is gewoon iemand die ik ontmoet heb in een restaurant, die daar wat obert. En op een gegeven moment van een gesprek, en ik dacht: weet je wat, ik zit die man op mijn kaartje. En iedere keer als ik hem op mijn kaartje zet, leg ik mijn hand erop. En afgelopen week gingen we daar weer eten. En ik had tegen iemand anders gezegd, omdat ik hem zelf niet kon zien: wil jij aan die persoon voor mij vragen, maar jij kent hem ook, of die wil komen naar de openingsdienst? Nou, wij zaten aan het tafeltje in het restaurant en een van de eerste dingen die zei van: weet je, ik ben gevraagd door zo en zo om naar de openingsdienst te komen.
Helaas gaat dat niet lukken. Maar wil je mij vertellen, wanneer jij er bent in 2017, want dan ga ik komen. Zie, die kaartjes en die gebeden gaan werken. Wat zijn de mensen die jij graag wil zien, waarvan het onmogelijk is dat ze gaan komen? Weet je, vul die namen in. En in deze week van bidden en vasten. Weet je, vul namen in. Vul namen in. En zeg, Heer, dit zijn de mensen die ik graag in uw huis wil zien. Weet je, als we dan over vrede gaan hebben, jullie kennen mijn gewoonte inmiddels een klein beetje, dan ga ik alle letters ga ik door. Ook deze keer, ik pak het woord vrede en over 5 sessies ga ik door het woord vrede heen en iedere letter betekent iets. En waar we nu mee beginnen is dat de timeline, het begin van vrede, is het hebben van een vernieuwde geest. Het hebben van een vernieuwde geest. Het hebben van een vernieuwde geest. En weet je, ik wil jullie meenemen naar een kinderboerderij. Laten we zeggen dat hij in Zwolle staat en er leeft een varken en hij heet Piggy. Piggy is lief. En Piggy die houdt ervan om in de modder te rollen. Heerlijk vindt hij dat. Piggy vindt het heerlijk om door de afval heen te snuffelen, door de resten van andere mensen. Daar geniet hij ten volle van. Maar wat Piggy niet zo fijn vindt, is als families op de kinderboerderij komen, dat al die kinderen zeggen, oh mama, Piggy stinkt. En wat is Piggy vies. En eigenlijk is Piggy van diep binnen een klein beetje ongelukkig. En die denkt van ja, ik zou eigenlijk wel een gelukkiger leven willen. Ik zou eigenlijk wel een ander leven willen. Maar ja, hoe ga ik nou een ander leven vinden? Hoe ga ik dat doen? En weet je, hoe kan ik veranderen? En op een lente morgen, als het gras groen is en de vogeltjes beginnen weer te fluiten en de kokosjes die komen omhoog, kijkt Piggy naar buiten. En hij ziet door de wei heen, vrolijk en dartel en blij en vrij, ziet hij het witte lammetje perfect, ziet hij door de wei heen dansen. En ik krijg een beeld en denk, dat is wie ik wil zijn. Dat is wie ik wil worden. Want al die kinderen en al die families, die staan eromheen en die kinderen willen het lammetje vasthouden. En zo'n vredig tafereeltje. En de ouders komen met hun iPhone en maken er foto's van. En de kinderen stelen en zeggen, oh, wat is dit lammetje perfect, toch lief. En dat varken droomt. En ik denk van, man, dat wil ik ook. Dus hij huppelt naar de boekhandel en koopt daar het boek. Hoe word ik in 5 stappen snel een perfect lam? Hij leest dat boek en hij vindt de 5 tips en trucs om zijn leven snel op orde te brengen. En hij koopt een wit vachtje en trekt dat over een roze velletje aan nadat hij zich gewassen heeft voor het eerst van zijn leven. En ik zie er al stukken beter uit. En vervolgens gaat hij naar buiten en hij heeft geleerd dat als hij als een perfect lammetje wil zijn, dan moet hij niet meer doen, maar dan moet hij bèèè roepen. Dus hij heeft geoefend hoe je blaat en bèèè en het lukt hem heel. En hij heeft ook gezien dat lampjes kunnen huppelen, maar ja, het varken is een klein beetje log. Blijkbaar hoor je als lammetje te huppelen. Dus hij doet zijn best om door de wei heen te, huppelen. En ja, toch, weet je, iedereen kijkt ernaar en denkt, er is toch iets vreemds met dat lammetje. Er is toch iets aan de hand. Het lijkt wel een lammetje, maar toch, het is net niet helemaal echt. En weet je, die dacht dat hij nu gelukkig zou worden. Maar Piggy heeft zich nog nooit zo lamlendig gevoeld als nu hij een lam is. Want die modder is nog steeds zo aantrekkelijk. En die bergen afval, die lonken. Maar nu kan hij overdag, als iedereen toekijkt, kan hij niet meer in de bergen afval vroeten. En hij kan niet meer door de modder heen rollen. Dus nu doet hij het stiekem in de nacht, als niemand het ziet. En overdag leeft hij zijn lamlendig leventje. Hij heeft ook gelezen in het handboek, als je een lammetje bent, moet je absoluut niet knorren. Dus hij heeft geleerd in het handboek, als je je gedrag wilt veranderen, moet je allerlei dingen aanleren. Ze hebben onder andere geleerd dat hij tot 10 moet tellen voordat hij wat zegt. Want als hij niet tot 10 telt voor wat hij wat zegt, dan komt er misschien uit in plaats van bèèè. En dan komen ze er allemaal achter dat het echt lam is. Maar ja, weet je, het is, als je dat lammetje, schijnlammetje van achter benadert en je geeft hem in één keer een hele harde schop, dan denkt hij, wil hij eigenlijk, maar hij houdt geen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 19, bèèè. Weet je, religie
gebaseerd op regels. En religie, gebaseerd op vorm. Maak je een lamlendig, religieuze christen. Maar wij zijn gemaakt om een gelukkig, goddelijk leven te leven. Van vrijheid, van vreugde, van vrede, van overwinning. En wat is nu het probleem van Piggy? Het probleem van Piggy is dit. Hij heeft alles veranderd aan de buitenkant. Maar wat Piggy nodig heeft, is het hart van een lam. Wat hij nodig heeft is een hart dat wil huppelen als een lam. Wat hij nodig heeft is een hart dat wil denken als een lam. Wat hij nodig heeft is een hart dat wil leven als een lam. En zolang hij alleen maar aan de buitenkant allerlei veranderingen doorvoert, in plaats van dat hij gelukkiger wordt, wordt hij alleen maar ongelukkiger. Weet je, en als wij een goddelijk, gelukkig, overwinnend, vredevol, vrij leven willen leven, weet je wat we dan nodig hebben? Dan hebben we een hart nodig. We hebben een hart nodig zoals Gods hart. Amen. We hebben een geest nodig zoals Gods geest. Zie, als we een hart hebben van God, dan willen we denken zoals God. Dan willen we voelen zoals God. Dan willen we handelen zoals God. Dan willen we alles doen wat God wil, als we een hart hebben zoals God. Als we de geest van God in ons hebben, dan willen we handelen in de aard van de geest van God. Dan willen we werken als de geest van God. Zie, je kunt naar de kerk gaan en je kunt christen zijn en je kunt je Bijbel lezen en jaren naar de kerk gaan. En je kunt allerlei dingen doen. En je van binnen nog steeds diep ongelukkig voelen. Wat we nodig hebben, is een hart van God. En is de geest van God. En dat is precies daar waar een leven in vrede begint. Dus laten we met elkaar lezen in Ezechiël 36 vers 26. En er staat het volgende. Dan zegt God dit, en dit is wat hij belooft. Hij zegt, dan zal ik u een nieuw hart geven. Hey, is dat niet cool? God die zegt, dan zal ik je een nieuw hart geven. Dus niet dat je, God zegt, nu kom je bij mij en nu moet je allerlei dingen gaan doen. Nee, God zegt, ik ga je van binnenuit, ga ik je veranderen. Ik ga je een hart geven, in je hart zitten je passies, in je hart zitten je dromen, in je hart zitten je gevoelens. En God zegt, ik ga je een nieuw hart geven. Laten we doorleven, het is een heel mooi Bijbelvers. Ik ga je een nieuw hart geven. En niet alleen een nieuw hart, ik ga je ook een nieuwe geest geven. Zie, en wat geeft hij die nieuwe hart en die nieuwe geest? Die geeft hij niet ergens aan de buitenkant, die je in een tasje met je mee moet dragen, of een soort velletje wat je over je heen moet trekken. Nee, dat geeft hij binnenin je, in je binnenste zijn. In je diepste kern verandert God je en geeft je een nieuw hart en geeft je een nieuwe geest. Zie, dan geeft je een goddelijk hart en een goddelijke geest. Zie, en daarom kunnen we met vertrouwen zeggen, als we geloven dat Jezus Christus de Zoon van God is, dat God woont binnen in ons. Zijn hart is binnen in ons. Zijn geest is binnen in ons. Vanuit zijn kern zijn wij. En dat betekent dat vanuit die kern, als we daarin beginnen te leven, dan zullen we zien dat van binnenuit, waak over je hart, van binnenuit zal het leven om ons heen zal beginnen te veranderen. Dat is wat God belooft. En hij zegt, moet eens kijken, ik zal het hart van steen. Zie, je kan een hart hebben wat van steen is, wat hard is, wat koud is, wat onveranderlijk is. Dat onbeweegbaar is. Hij zegt, ik zal het hart van steen zal ik van je wegnemen. Een koud hart, een dood hart. En ik zal dat uit je lichaam wegnemen. En ik zal u een hart van vlees geven. Zie, dus God heeft het echt nog niet alleen van, ik geef je een hart, maar dat is een theoretisch iets. Hij zegt van, nee, ik neem dat stenen, koude, dode hart, neem ik uit je lichaam. Dus een wandel met God is niet iets vaags. Een wandel met God kun je dus in je hele lichaam. En in je hele zijn ervaren, God, ik neem het uit je lichaam en ik plaats er een ander hart in. Ik plaats er een vleeshart hart in. Een vleeshart is een warm hart, is een zacht hart. Dat is een kloppend hart, dat is een levend hart, dat is een bewegend hart. En daarbij zegt God, ik geef je niet alleen een nieuw hart, zodat je nieuwe verlangens en nieuwe passies en nieuwe dromen zal hebben. Ik plaats ook mijn geest. Plaats ik in je binnenste. God zegt, mijn geest, dezelfde geest die in Jezus en op Jezus was, die plaats ik binnenin bij jou. En als je dat gaat lezen op andere plaatsen in de Bijbel, dan zul je zien als we in Jezus geloven. En,
En God plaatst zijn geest binnen in ons, dat onze geest en Gods geest, er staat in de Bijbel ergens, wie Jezus Christus aanhangt, die wordt één geest met hem. En er staat eigenlijk dit, de geest van God en onze geest versmelten op een dusdanige wijze, dat je niet meer kan onderscheiden wat jouw geest is en wat Gods geest is, omdat ze daadwerkelijk volkomen één zijn geworden. Dus binnenin jou woont een geest, is Gods geest, die is zo puur, die is zo rein, die is zo heilig, die is zo krachtig. Jouw geest is daarin niet meer terug te vinden. Het is 100% puur God. Zie, wat een enorme kracht, wat een enorme potentie. Daarom kunnen we ook zeggen dat we de rechtvaardigen zijn. Daarom kunnen we ook zeggen dat we de heiligen zijn. Niet om wat wij zijn of wij doen of wij denken, maar om wie wij zijn diep van binnen, omdat God zijn hart en zijn geest binnen in ons heeft geplaatst. En kijk, en wat het resultaat van is dit dan. En ik zal maken, God zegt, ik zal er dus hierdoor, door dit te doen, zal ik ervoor zorgen dat wat je vroeger moeilijk vindt, of wat je graag deed, hoe graag je in die hopen afval groef en je door de modder heen rolde. En al die dingen die je graag deed, maar nu je een nieuw hart hebt en een nieuw geest hebt, die daarmee ga ik ervoor zorgen dat je in mijn bepalingen in acht gaat nemen en ze gaat houden. Amen. Zie, en dan, God die plaatst ons in een plaats waarbij we niet allerlei dingen moeten en waarbij we allerlei regels moeten houden en lijstjes met elkaar moeten aftikken en zeggen, dan ben je een goed christen. Maar God die maakt ons tot iemand die in zijn wegen en in zijn principes willen wandelen en willen leven. Weet je, en dat heet nu echte vrijheid. Dus mensen die zeggen, de genade van God, die leidt ertoe dat mensen in zonde gaan leven. Die hebben nooit en nooit en nooit begrepen wat het is om wederom geboren te worden. Want als we wederom geboren worden, dan hebben we het hart van God binnen in ons. Dan doen we nog wel verkeerde dingen, maar we willen geen verkeerde dingen meer doen. We struikelen nog wel, maar we willen niet meer struikelen. We denken nog wel eens verkeerd, maar dat willen we eigenlijk niet meer denken. En dat is het teken van het leven van God binnen in ons. En het enige waar het nu over gaat, om vrede te vinden op alle terreinen van je leven, is dat deze geest van God, dit hart, begint door te dringen tot in alle facetten van je leven. En als die doordringt tot alle facetten van je leven, en ik wil je, het zijn vijf gebieden waarin ik geloof dat de geest van God moet doordringen, dan ga je de vrede ervaren. De vrede van God. Zie, en ik denk wel even met jullie lezen in Galaten 6 vers 15, dat we begrijpen hoe belangrijk dit is. Want kijk, in Galaten 6 vers 15 tot en met 16 staat het volgende. Want in Christus Jezus heeft niet besneden zijn enige kracht. Dus hier hebben we het over kracht. Het verschil kunnen maken. Iets kunnen doen. Kijk, dus besneden zijn of niet besneden zijn heeft geen kracht. Dingen aan de buitenkant, afkomst, geboorte, Jood zijn, besneden zijn, niet besneden zijn. De Bijbel zegt, dat heeft geen kracht. Maar wat wel kracht heeft, wat wel kracht geeft, is dit. Maar er staat dit, maar wel, dus wat kracht heeft, maar wel, dat we een nieuwe schepping zijn. Waarom zijn we een nieuwe schepping? Omdat God een nieuw hart en een nieuwe geest in ons geplaatst heeft. En dan zegt vers 16, en alle. Zie, hier komt de keuze die je moet maken. En alle die overeenkomstig deze regel, conform dit principe wandelen, vrede en barmhartigheid zij over hen en over het Israël van God. Dus hoe komt de vrede van God in ons leven? Over alle mensen die beginnen te wandelen en beginnen te leven vanuit het principe dat ze van binnen wederom geboren zijn, een nieuwe schepping hebben, een nieuw hart hebben, een nieuwe geest hebben en die van daaruit de lijnen van hun leven beginnen uit te zetten. Want er staat hier die naar deze regel wandelen. En mensen zijn zo geneigd om dan te denken, oké, wat zijn dan precies regels? Is er nu weer een regel? Wat deze regel hier betekent is dit. Als een metselaar een muur bouwt, dan zet hij, ik ben niet zo heel bijst, er zullen mensen die er handiger in zijn dan ik, maar ik heb gezien, zetten zo'n paal neer. En aan die paal trekken ze een koordje. En langs dat koordje metselen ze dan. Nou, die paal die er neergezet wordt, waar het koord dan gezet wordt, dat is de regel. Dat is wat de Bijbel hier heeft. Dat is de regel. Dus als wij ons leven willen bouwen
op vrede en met vrede. Iedereen die volgens deze regel, volgens deze lijn, volgens dit principe van de vernieuwde schepping begint te bouwen, die zal vrede ervaren. Weet je, die paal, die regel, wat die ook zou kunnen zijn, is dat, dat het is, zeg maar, als je een boompje plant. En het is een jong boompje, die je nog alle kanten opzwiept. En die steun moet hebben voor stormen. En die steun moet hebben om de goede kant op te richten. Zie, die paal naast dat jonge boompje, dat is de regel die het boompje vasthoudt en zorgt dat de boom de goede kant op roept. Wat is dus die paal? Die paal is het geloof en het principe dat je een nieuwe schepping bent. Dat je een nieuw hart hebt en een nieuwe geest in je binnenste hebt. En dat je van daaruit begint te leven. En de Bijbel zegt, dan heb je een paal naast je leven waar je aan vastzit. Die ervoor zorgt dat je recht omhoog groeit. Die ervoor zorgt dat je niet scheef groeit. En die ervoor zorgt, als er stormen zijn, terwijl je nog niet zo sterk bent en nog niet je wortels goed in de grond hebt zitten, dat je blijft staan. Dus het belangrijkste principe wat we moeten beseffen, als wij een leven willen leven wat goddelijk gelukkig is, waar de vrede aan alle kanten uitstroomt, dan is dat een leven waar we een regel hebben. En die regel is dat we een nieuwe schepping zijn. Paulus schrijft op een andere plaats in de Bijbel van, weet je, vanaf nu aan ken ik niemand meer naar het vlees. Want we zijn een nieuwe schepping geworden in Christus Jezus. Dus als we naar elkaar kijken, we zijn een nieuwe schepping en we hebben het hart van God. Nou, wat is dan goddelijke vrede? Wat is dat dan? Ik heb een definitie gevonden in Filippenzen 4 vers 7. En in Filippenzen 4 vers 7 staat het volgende. En het gaat over vrede. Dan zal de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, uw hart en uw gedachten in Christus Jezus bewaren. Hou even. De Bijbel zegt hier dat er een vrede is die alle verstand, alles wat ik kan beredeneren, alles wat ik kan beseffen, alles wat ik met mijn beperkte bewustzijn zou kunnen vasthouden, die dat te boven gaat. Er is een vrede die alle verstand te boven. Dat is een vrede die, als je, die kun je eigenlijk niet moeilijk overbrengen aan andere mensen. Want het is niet te begrijpen. Het is niet te bevatten. Het is niet te beredeneren. Het is niet te beschrijven. Het enige wat je met die vrede kan, is die vrede ervaren. Een vrede die alle verstand te boven gaat. Dat is als je in het midden van de storm zit. En iedereen denkt dat je eigenlijk volmaakt ongelukkig. En alle, dat je een vrede over je hebt. Dat je denkt van, hoe bestaat het? Ik voel zoveel rust en ik voel zoveel vrede binnenin. Dat is een vrede die alle verstand te boven gaat. En die vrede, je moet kijken wat die vrede doet. Want die vrede die alle verstand te boven gaat, die doet dit. Die gaat je hart en je gedachten staat bewaren, beschermen. Eigenlijk staat er van, als je een stad hebt, en je ziet je leven als een stad, en er zitten poorten in die stad, dan staat er boven die poorten staan wachters in de oude traditie. Er staan wachters en die kijken, wat gaat er de stad in en wat gaat er de stad uit. En de vrede van God is als een wachter op de poort van je leven. Die voorkomt dat wat geen vrede brengt en wat onvrede brengt, je leven binnenkomt. En die zorgt ervoor dat het buiten blijft. Zodat in de stad, zodat in je leven, in je diepste zijn, altijd een vrede is die alle verstand te boven gaat. Maakt niet uit wat er voor de poort staat, maakt niet uit wat er om de stad heen staat. Vrede, want we hebben in Jezus Christus een vrede die alle verstand te boven gaat, omdat we op de poort staan en de vrede die bewaakt ons leven. Dus hoe krijg je nou die vrede die alle verstand te boven gaat? Hoe fix je dat nou? Hoe krijg je de vrede die alle verstand te boven gaat? Laten we het voor. Hebben jullie een hand? Even checken of je een hand hebt. Ook in Zeeland en in Zwolle hebben jullie een hand. Mooi. We gaan het over 5 elementen hebben van vrede. Dus hou je hand er even bij. Ja? En als je nu die hand pakt en je pakt de duim en je doet de duim richting je borst. Ja? Ja, dus dat kun je het even onthouden. En dan gaan we, want we hebben nu ontdekt. Het gaat erover, als we vrede willen ervaren, moet het van binnen naar buiten komen. En niet van buiten naar binnen. En heel dikwijls, wij mensen, wij kijken van buiten naar binnen. En als ik even de elementen mag noemen van
van die vrede veroorzaken. Eén, hier van binnen, het gaat ook over je geest. Daar hebben we het vandaag over. De tweede gaat natuurlijk over je ziel. Je denken, je willen, je voelen, je zintuigen. De derde gaat natuurlijk straks over je lichaam. Hier, dit ding. Ja? De vierde gaat natuurlijk over je relaties. En de vijfde gaat over alles wat je bezit. Zie? Dus vrede, die alle verstand te boven gaat, komt als er op deze vijf gebieden volmaakte vrede is. Nou, de vrede van binnen begint, hebben we ontdekt nu, als we een vernieuwde geest hebben. Maar laten we even van buiten naar binnen redeneren. Wij kijken naar buiten en we zien iemand met 3 huizen, 4 boten, 5 vliegtuigen, 3 eilanden bezit aan een azuurblauwe zee. En wij denken vervolgens, oh, wat is die ontzettend gelukkig. Wij hebben gauw de neiging om te denken, als we iemand zien die alles heeft, daar is alles goed. Die heeft geen uitdagingen, die heeft geen problemen. We kijken naar de buitenkant en we denken dat al dat bezit tot het geluk brengt. Terwijl als je dan soms even door gaat kijken en je zou wat verder naar binnen reizen bij die persoon, zou het zomaar kunnen dat terwijl die alles heeft wat zijn hartje begeert, dat je eigenlijk, als je bijvoorbeeld naar zijn relaties kijkt, met de relatie met zijn kinderen, of de relatie met andere mensen, of de relatie met zijn vrouw, dat die echt naadje is. En dus één dingetje waar die vrede kan hebben, dat valt op. Hij mag dan vrede hebben op het gebied van financiën en overvloed, hoewel hij natuurlijk wel financiën kan hebben, maar misschien is hij wel zo bezorgd dat hij iedere nacht zijn hoofdkussen omdraait, omdat hij bang is dat wat hij heeft, dat hij dat kwijtraakt. Dus je kunt veel hebben, dat wil niet zeggen dat je vrede hebt. Ja, goed, dat is één. Dan vervolgens, als je misschien verder naar binnen kijkt, zou je erop uit kunnen komen van, ja, nou ja, hij mag dan wel alles hebben, maar hij is zo verslaafd als wat? In zijn lichaam. Hij is verslaafd aan seks, of aan alcohol, of aan drugs, of aan andere dingen. Hij zit zo vast als een huis. Hij heeft geen vrede in zijn lichaam. Het is een continue strijd met zijn verslavingen. En misschien is het dat wel niet, maar dan reis je nog verder naar binnen en dan kom je uit bij zijn ziel. En wat ik gemerkt heb, is dat mensen die soms alle dingen van de wereld hebben, wij denken dat rijkdom dat gelukkig maakt. Maar dan blijkt dus dat deze mensen dikwijls hopeloos depressief zijn. En hopeloos zijn en doelloos zijn. En geen richting hebben in hun leven. Dus van buiten gekeken ziet het allemaal heel aardig uit. Maar als je naar binnen gaat kijken, kom je eigenlijk erachter dat die persoon helemaal geen vrede kent. En helemaal niet weet wat vrede is. En dan kom je diep van binnen. En daar zit je duim tegen je borst, daar zit je geest. En je duim, doe pak je hand maar even, je duim is je kracht. Doe, als je duim weg is, je duim is je kracht. En ik weet niet of jullie het ook kunnen, maar met je duim kun je iedere vinger aanraken met je duim. Zie je dat? Je kunt iedere vinger kun je aanraken met je duim. Ja? Dus die duim die hier zit. Ja, als iemand niet wederom geboren is en niet de geest van God in zich heeft en niet het hart van God in zich heeft, betekent eigenlijk dat alles geen doel heeft. Want hij doet wel iets, maar alles heeft geen doel. Want uiteindelijk hebben we bezittingen, uiteindelijk hebben we relaties, uiteindelijk hebben we een lichaam, uiteindelijk hebben we een ziel, uiteindelijk hebben we een geest. En het enige doel van al deze dingen die God ons gegeven heeft, is dat al deze dingen de vredevorst eren. En al deze dingen de vredevorst dienen. Dus als die duim niet wederom geboren is, als die duim niet vernieuwd is, betekent dat deze persoon alles moet doen in eigen kracht. En of het nu gaat over zijn denken, ik kom allemaal voort uit wat denk ik en wat voel ik. Gaat het over zijn lichaam, moet in eigen kracht zijn verslaving overwinnen. Gaat het over relaties, ja, eigenlijk sta ik steeds allemaal zelf centraal. Gaat het over bezittingen, het is allemaal ik die centraal staat. Alles komt voort uit de duim. Alles in deze wereld wat we doen, er zit een geest achter. Er is niets in deze wereld wat we doen waar geen geest achter zit. Het is heel simpel, of Gods geest zit erachter, of de geest van de mens zit erachter. Dus hoe mooi ook al heb je misschien op alle terreinen vrede, behalve op deze, betekent nog steeds dat je alle dingen die je doet, doe je vanuit je eigen geest, vanuit je eigen kracht, vanuit je eigen visie. En eind van de rit heeft het geen doel. Je kunt ook mensen spreken die al die terreinen wel op orde hebben, behalve deze ene. En dan zegt hij, weet je, ik heb alles wat mijn hartje begeert. En ik ben gezond en ik heb goed en mijn relaties zijn goed. Maar weet je, ik voel me zo leeg. Ik heb geen doel, ik heb geen hoop. Zie, maar op het moment dat deze geest wederom geboren wordt, kan dezezelfde geest, zie, die kan alles aanraken. En op het moment dat de geest van God van binnenuit alle gebieden van mijn leven gaat aanraken,
Zie, dan begint de vrede van God te heersen in mijn ziel. Dan begint de vrede van God te heersen in mijn lichaam. Dan begint de vrede van God te heersen in mijn relaties. En dan begint de vrede van God te heersen in mijn financiën. En dat is ontzettend krachtig. Want aan de andere kant ken ik ook christenen. En die mogen dan misschien hier wederom geboren zijn. Maar ze hebben nog nooit toegestaan dat de geest van God de andere dingen gebieden van hun leven aanraakt. En ze zijn dan wederom geboren, maar ze zijn net zo depressief als de wereld. Ze zijn dan wederom geboren, maar ze zitten net zo vast aan allerlei verslavingen als de rest van de wereld. Ze zijn dan wederom geboren, maar ze scheiden net zoveel als de rest van de wereld. Ze mogen dan wederom geboren zijn, maar ze hebben net zo weinig te besteden als de rest van de wereld. Ja, ze zijn wederom geboren, ze hebben de vrede van God binnenin, maar op alle andere gebieden van het leven ervaren ze geen vrede. Want het woord vrede in de Bijbel is de shalom. Dat is, als je binnenkomt, zegt Jezus, het eerste wat je zegt, zeg vrede. Het eerste wat je binnenkomt, zegt hij, zeg shalom. Dat het je goed mag gaan naar je geest, en naar je ziel, en naar je lichaam, en naar je relaties, en naar alles wat je hebt. Zie, dus wat belangrijk is, als wij de vrede van God willen gaan ervaren, is één, dat we wederom geboren worden, dat we een nieuw hart hebben. Maar het volgende is dat wij gaan toestaan, en dat wij besluiten gaan nemen, dat al deze gebieden, dat we die gaan laten aanraken door Gods geest. En dat we niet beginnen te leven van buiten naar binnen. Maar dat we beginnen te leven vanuit de geest van God, vanuit het hart van God. En toestaan, want alles wat in het hart van God zit, heeft doel, heeft purpose, heeft een reden, heeft een bestemming. Alles wat we gekregen hebben is er om God te dienen. Dus als wij dit beginnen te doen, dan beginnen we God te dienen in onze geest. We beginnen God te dienen in ons hoofd en in ons hart. We beginnen God te dienen in ons lichaam. We beginnen God te dienen in onze relaties. En we beginnen God te dienen in onze financiën. En als op al deze gebieden Jezus de koning is, en als op al deze gebieden Jezus de vredevorst is, dan zul je merken dat de vrede die alle verstand te boven gaat, die begint je leven te vervullen. Want je laat toe dat de geest van God je op alle gebieden aanraakt. Zie, en als je een vuist wil maken in het leven, maar wie wil er niet soms een vuist maken in het leven? Zie, en dat is, dan komt de kracht van de duim omhoog. Je hebt nu al deze gebieden. Maar op het moment dat je een vuist wil maken in het leven, dan doe je dit. Maak maar eens een vuist. Zie, en het is of je hebt al deze gebieden, probeer je op orde te krijgen, zodat je slagkracht hebt, en dat je een verschil kunt maken, en dat je de oorlog kunt winnen. Maar het is of verzegeld met je eigen kracht, of het is verzegeld met Gods kracht. Als wij een vuist kunnen maken en het is verzegeld met Gods kracht, dan hebben we slagkracht om van 2017 een beter jaar te maken dan ooit tevoren. Maar hoe belangrijk is het om op al deze gebieden de verzegeling van Gods geest te krijgen? Wie wil er boksen met 2 vingers, 3 vingers naar voren en dan de duim zo? Geef maar eens een flinke klap. Je wordt er niet gelukkiger van. Zie? Dus hier komt het. Dus hier komt het. Je kunt, zo heb je geen slagkracht. Zo heb je geen slagkracht. De slagkracht komt pas als je toestaat dat de geest van God je denken aanraakt, je lichaam aanraakt, je relaties aanraakt, je financiën aanraakt. Dan kun je achteruit halen en dan heb je slagkracht met de geest van God achter je om 2017 een jaar te maken als een jaar nooit tevoren. Kijk even naar mij. Van alles wat ik vandaag gezegd heb. Je mag alles vergeten wat ik gezegd heb. Op één ding na. Dus één ding is echt belangrijk. En dat is dat als je je hand pakt en je zet je hand tegen je lichaam aan, dat je besluit dat die duim, je geest, je kracht, de duim die het verschil gaat maken, dat die duim vandaag vernieuwd gaat worden. Dat die duim vandaag een nieuw hart ontvangt. Dat die duim vandaag Gods geest in zich gaat krijgen. Dat die duim Gods hart in zich gaat krijgen. Weet je, en als je dat besluit genomen hebt, dan voor degenen die dat besluit al genomen hebben, het andere besluit dit. Dat je zegt, ik ga dit jaar ga ik een vuist maken. Ik ga zorgen dat deze geest van God alle gebieden van mijn leven gaat beheersen. Vandaag gaat het over je duim. Vandaag gaat het over je kracht. Zonder je duim geen slagkracht. Zonder je duim geen vrede. Zonder je duim geen doorbraken. Zonder je duim geen toekomst. Zonder je duim en zonder bepaalde gebieden onder controle te brengen. En je steekt 2 vingers naar voren en je gaat dan proberen te verzegelen. En je gaat het gevecht aan. Je gaat alleen maar meer pijn hebben. En je wordt alleen maar minder gelukkig. Je gaat alleen gelukkig worden en slagkracht krijgen als je besluit om alle gebieden te veranderen.
onder de controle te brengen van Gods geest en van Gods hart. Dan gaat je leven veranderen. Dan gaat je leven vernieuwen. Laten we onze ogen sluiten. Misschien herken je jezelf vandaag wel in Pikkie. Die alles doet wat je zou moeten doen. Maar zich nog steeds doodongelukkig voelt en lamlendiger dan ooit tevoren. Wat je nodig hebt is het hart van God. Wat je nodig hebt is de geest van God. Wat je nodig hebt is dat de gebieden van je leven gecontroleerd gaan worden door de hart en door de geest van God. Weet je, ik wil met iedereen een gebed bidden. En misschien neem je dat besluit voor het eerst. Dat je zegt, ik ga mijn duim, mijn slagkracht. Ik ga God uitnodigen in mijn leven. En misschien is het voor het eerst dat je zegt van, ik heb wel bepaalde gebieden van mijn leven onder de heerschappij van God gebracht. Van de vredevorst, maar nog niet alle gebieden. Ik ga een besluit nemen om alle gebieden van mijn leven onder de heerschappij te brengen van de vredevorst. Want dan komt de vrede die alle verstand te boven gaat. Weet je, als je een van die twee bent, dan wil je uitnodigen om samen met mij te bidden. En ik bid gewoon een gebed waarin we God uitnodigen in ons leven en waarin we een commitment maken naar God om deze gebieden in ons leven onder zijn heerschappij te brengen. En als jij een van deze twee dingen wil, dan wil ik voorstellen dat we bidden met elkaar. Van de voorste rij tot de achterste rij. Van links tot rechts. Weet je, en ik denk dat niemand zich hoeft te schamen. Want er komt er allemaal zijn tijd achter, ook ik. Dat soms een bepaald gebied niet meer onder de controle is van de vredevorst. En dan moet ik aanpassingen maken. En commitments maken om het terug te brengen onder zijn heerschappij. En wat is er een beter voornemen voor 2017? Dan de vredevorst te laten heersen op alle terreinen van je leven. Laten we samen bidden. En laten we het volgende zeggen. Vader, dank u wel voor een nieuw hart en een nieuwe geest. Deze morgen neem ik het in ontvangst. En ik dank u, Vader, dat ik zo wederom geboren word. En dat ik uw geest en uw hart binnen in mij krijg. Vader, ik dank u dat ik daarmee eeuwig leven heb. Maar ik prijs u ook dat u mij de kracht hebt gegeven om in al de gebieden van mijn leven uw geest te laten heersen. En ik besluit deze morgen dat u gaat heersen. En in mijn geest. En in mijn hart. En in mijn lichaam. En in mijn relaties. En in mijn bezittingen. In Jezus' naam. Laat uw vrede heersen door mijn hele leven heen. Dank u wel daarvoor. Amen. Amen.